Goedenavond, Maxime. We zijn hier. Je bent eigenlijk eerst en vooral Miss Curvy International, Miss Curvy Mannequin International 2019. En we staan hier vandaag op de finale van Miss en Mrs. Top of the World 2020. Wat is jouw rol vandaag hier? Mijn rol is vandaag heel belangrijk. Echt. Ik heb de eer om vandaag mee te jureren voor de titel Miss Top of the World en Mrs. Top of the World. En wat houdt het dan juist in? Hoe ga je de mensen beoordelen? Ik vind het persoonlijk heel belangrijk om echt naar de uitstraling van de meisjes te kijken. Ik vind het magnifiek als er een meisje op het podium staat en die straalt helemaal. Dat vind ik belangrijker dan dat je een maatje 36 hebt natuurlijk, want daar sta ik wel een beetje voor. Ik kijk vooral naar de uitstraling. Ik denk ook dat er een curvy model wordt gekozen. Dat ligt een beetje in jouw lijn, zal ik dan maar zeggen. Ja, hoe zie je dat? Ik ben super trots dat ik vandaag ook curvy meisjes op het podium ga zien staan. En ik vind het echt helemaal top dat er nog meisjes zijn die daarvoor durven uitkomen en op het podium durven te gaan staan. Want het heeft wel een beetje zelfvertrouwen nodig. Dus ik vind het echt helemaal top. Je bent verleden jaar verkozen geweest op Miss Curvy. Wat heeft dat voor jou betekend? Er is een hele wereld opengegaan voor mij. Mijn modellencarrière is vooral, heeft echt een lancering gehad. Ik heb voor heel veel topwinkels, zoals Excel Mode in Scherpenheuvel en in Hasselt, heb ik echt als model mogen staan. Dus ik heb, qua misverkiezing heb ik voor de rest niets meer gedaan, maar mijn modellencarrière is absoluut wel in stijgende lijn gegaan. Super, hè? Wat doe je dan in het dagelijks leven nog? Ik ben training ambassador bij Hunkemöller, dus ik ben verkoopster gewoon in het dagelijks leven, helemaal niks speciaals. Maar dus het is een beetje een hobby dat een beetje uit de hand gelopen is, om het zo te zeggen. Als je straks moet twijfelen tussen de keuze van twee meisjes om finalisten te worden, wat gaat voor jou dan de doorslag geven? Oh, dat is een moeilijke vraag dat je mij nu stelt. ik zeg het zo, de uitstraling en ik zie van dat meisje steekt er echt haar hart en ziel in en ze is zo zelfverzekerd en ze staat daar en het doet haar plezier ook, ze geniet ervan, dat geeft bij mij eigenlijk wel de doorslag. Oké, super, ik wens je een fijne avond toe en een goede jurering. Hè? Ja, dankjewel.